Hallo, wat leuk dat je kijkt. Van de week hebben wij van Leijgraaf Makelaars de woningmarktcijfers van het eerste kwartaal 2020 voor u geanalyseerd. Op basis van de informatie van onder andere NVM, Funda, de provincie Noord-Holland en het CBS hebben we een rapport voor u samengesteld voor Alkmaar, de regio Noord-Kennemerland en omliggende regio's. En in dit filmpje bespreek ik enkele opvallende uitkomsten en vat ik de belangrijkste cijfers kort samen. Het uitgebreide analyserapport is te downloaden via onze website. Het eerste kwartaal 2020 eindigt waar de strenge maatregelen ten behoeve van de coronavirus in Nederland beginnen. Het effect daarvan is dus niet zichtbaar in de cijfers van het eerste kwartaal. Na de bekendmaking van de cijfers van het vierde kwartaal 2019, waarin de situatie op de woningmarkt werd getypeerd als woningnood, heeft de overheid toegezegd meer woningbouw te willen maken. Juist daarom is de afname van het aantal aangeboden nieuwbouwwoningen in het eerste kwartaal 2020 verontrustend. En daar komen de effecten van de coronapandemie nog bij, waardoor er minder nieuwbouw wordt verwacht. In het eerste kwartaal van 2020 is het aantal verkopen van bestaande woningen vrij stabiel gebleven. Er zijn 2,6% meer woningen verkocht dan in het eerste kwartaal 2019. In totaal werden in de regio Noord-Kennemerland 607 woningen verkocht. De prijs is in het eerste kwartaal 2020 toegenomen met 8% ten opzichte van dezelfde periode vorig jaar. De transactieprijs van de gemiddelde verkochte bestaande woning bedraagt €333.000. Het aantal woningen dat halverwege het eerste kwartaal 2020 in de regio te koop stond, is met 23,2% erg hard gedaald ten opzichte van het vorige kwartaal van vorig jaar. Er staan nu ongeveer 482 woningen in aanbod. Een zeer laag aantal. Het is lang geleden dat er zo weinig aanbod voor de woningzoekende consument beschikbaar was. Een potentiële koper kon in het eerste kwartaal 2020 uit slechts 2,4 woningen kiezen. In het eerste kwartaal van 2020 zijn er in de regio Alkmaar minder nieuwbouwwoningen in verkoop gegaan dan een jaar eerder in dezelfde periode. Het te koop staande aanbod van nieuwbouwwoningen is daarmee afgenomen tot 346. De ontwikkeling van het nieuwe aanbod baart grote zorgen en de enige oplossing voor de woningnood is namelijk het vergroten van aanbod. In het eerste kwartaal kwam er, zoals gezegd, minder nieuwbouw in de verkoop. En het Economisch Instituut voor de Bouw verwacht daarnaast ten gevolge van de coronapandemie dat de komende twee jaar nog eens 20% terugval van nieuwbouwwoningen. De krapte op de woningmarkt zal daarom voorlopig nog wel aanhouden. CBS constateerde eerder al dat gemeenten vorig jaar fors minder vergunningen voor nieuwbouwwoningen hebben afgegeven. Dat staat in schril contrast met het vele aandacht die er voor de woningnood is. Het duurt gemiddeld twee jaar om een huis te bouwen vanaf het moment dat er een vergunning is. Ook daarom kan gesteld worden dat de krapte op de woningmarkt zal voortduren. De tweede helft van maart 2020 bereikte de coronapandemie ons land. We hebben geconstateerd dat vooral de verkoop van bestaande woningen op peil blijft. De enorme krapte op de markt is er nog steeds. En de voorwaarden voor het kopen van een woning zijn nog steeds gunstig. Onze makelaars zien weliswaar minder kijkers bij een woning, maar de kijkers die er zijn, zijn serieus. Huishoudens met concrete aankoopplannen die op het punt staan om een stap te zetten, gaan gewoon door. Omdat de woningmarkt een vertrouwensmarkt is, is het nog niet duidelijk wat de gevolgen voor de lange termijn zullen zijn. Nu is het nog een goed moment om een woning te kopen en te verkopen. Wil je in deze goede verkopersmarkt ook je woning verkopen? Stuur dan een WhatsApp bericht en wij nemen contact met je op.